I can see you're going to be rather feisty today. I am known for my inspiring rhetoric. Blankety blue! A simple hello would do. Thank you very much. Het is een van Disney's langslopende succesreeksen en met merchandising zoals broodtrommels, speelgoed, verschillende langspeelfilms, een tv-serie, knuffelberen en zelfs een eigen kledinglijn, lijkt ook vandaag de dag deze schattige teddybeer populairder dan ooit. Wat Winnie de Pooh, de beer uit A.A. Milne's klassieke kinderboek, waarschijnlijk onderscheidt van andere creaties, is het feit dat hij doorheen de jaren altijd trouw is gebleven aan zijn roots. En ook in de nieuwe film uit 2011, die simpelweg Winnie de Pooh heet, wordt dit maar eens te meer bewezen. En hoewel de speelduur van ongeveer een uur misschien niet ontzettend lang lijkt, slagen regisseurs Henderson en Hall samen met hun diverse schrijvers er toch in om verschillende verhaaltjes uit het 100 Acre Wood bijna vlekkeloos in elkaar over te laten gaan in een hartverwarmend en ontzettend mooi verhaal. Vooral voor jong, maar ook voor oud. Verwacht je dus niet aan een spectaculair avontuur vol met gevaren en mysterieuze twists. Nee, net zoals de eerste film blijft het verhaal zeer onschuldig met als kern Pooh die op zoek gaat naar de staart van zijn vriend Eeyore en natuurlijk naar een heerlijke pot honing. Of hij in zijn opzet zal slagen en of zijn honger gestild zal zijn op het einde van de film, laat ik in het midden, maar de gevoelige harten onder ons kan ik al wel verzekeren dat je een warm en happy end te wachten staat. In de film kunnen we onder andere de stemmen horen van John Cleese als de verteller en Jim Cummings als het hoofdpersonage Winnie the Pooh en ook Tigger. En hoewel Cummings niet de originele stem van onze favoriete beer is, doet hij toch zijn uiterste best om deze zo dicht mogelijk te benaderen. Ook nog heel leuk, Zooey Deschanel, die we kennen van films zoals Hitchhiker's Guide to the Galaxy en de tv-reeks Tin Man, is te horen in verschillende liedjes op de soundtrack. Een geweldige stemmencast dus, die het grote geluk heeft te werken met een script dat zeer goed ineen zit, met clevere dialogen, en een gezonde dosis ondubbelzinnige humor, die niet alleen voor de jongste kijkers geschikt is, maar waar ook een ouder publiek met volle teugen nostalgisch van kan genieten. Zet je dus neer voor een kort avondje, puur plezier, met deze schattige teddybeer, die na 50 jaar nog steeds zijn vulling niet is verloren. Dit was Lost in Hollywood voor deze week, maak er nog een fijne filmavond van en ik zie jullie volgende keer. Perhaps I could borrow some honey. Oh, just a taste. Oh, a small lick, I should think. Silly old bear. Somewhere only we know. You should have never trusted Hollywood.